Wat wordt je doen trouwens? Ik word een portje aan het maken bij mijn vriendin. Dat is het noorden van een vriendin, hè. Dat zijn wat kusjes, hè. Maar die kijkt toch in de televisie, dus dat maakt niet uit. Oké. Goed. Goed. Maar dat wordt dus een poort. Dat wordt een portje wat ik aan het maken, ja. Dat is een, dat wordt een grondje in natuurlijk, dan moet er nog een poort aan en voor een tuin natuurlijk, hè. Oh, nog even voor de duidelijkheid. Als we genoa zeggen... Genoa aan laken, dat is ja, OHE, hè. OHE. Ja. Ja. Dus dat... In godsnaam aan OHE. Ja, waarom zeggen ze... Ja. Dat schijnt hoog en laag te zijn vertaald. Hoog en laag. Laag is en laag. Dat is allemaal verbasterd natuurlijk door de jaren, ja. Hebben ze mij ook maar zo verteld. Ik weet het nog niet voor de woorden, hè, maar... Het klinkt wel enorm logisch, ja. Ja, hoog en laag. Dus... Ben je verbaasd er ook, Geer? Ja, dus dat is OHE, hè. Goed. Nou, Maar je wordt op stuk nog een leuke oldtimer. nee. Nee, Nee. We rijden hier langs, we rijden ons hier klem. En Ja. jij zegt van, ik heb het leuks voor ook. ja zeker. Ja, nou dan... we zijn altijd op zoek naar leuke dingen. Nou, leuke dingen. En er komt nog bij dat, even de poort op, dat dit programma af en toe... nou, hoeveel auto's zullen we al gehad hebben in ongeveer? Kubel. DAF. DAF 66. Nee. Ja, zijn er ooit maar 1200 van gemaakt. Voor het Nederlandse leger. Alleen, het was geen succes. Maar toch zit het Pinterenpookje Het werd erin. Pinterenpookje. Maar waarom was dat geen succes dan? Door het Pinterenpookje. Dus die wordt namelijk met remen aangedreven, dat ze me zo wellicht wet. Ja. En in de zon kon Ja. je die remen niet tegen. Dus die vroeg die remen op. Ja, en toen wordt het einde oefening om een legertaal te spreken. Maar ik ben wel eens, zit je wel eens in het DAF museum geweest? Ja, natuurlijk. Ik ben lid van de DAF-club, hè. Chic hè? Chic, hè. Mooi, hè. Ja, Ja. ja, weet ik. En dan zien ze ook wat die ook aan prototypes hebben gemaakt. Ja, ja, die natuurlijk. gaan niet... Er wordt niks van op de weg gekomen. nee. Maar dan denk ik bij mezelf, als dat bij DAF zo'n Pinterelu worden, hebben die dat dan nooit uitgeprobeerd? Wie dat in de zand ging met, voordat ze dat ding... Ze zijn heel lang bezig geweest met het ontwerp daarvan, zelfs met de DAF, de DAF 66 en de DAF 54 en dan is uiteindelijk pas op een maat gekomen met de DAF 66. Omdat ze er toch wel langer over moeten ontwikkelen, want ze hielden vast aan hun principe van de Pinterenpook. Zouden er eigenlijk een schakelbekje in moeten leggen. Dan wordt dat misschien wel een succes geworden. Het DAF nooit gedaan hè? DAF nooit gedaan. Oh, kijk nou toch. Want jij zei, er zien er 1200 gemaakt. 1201 om precies te zien, zijn er daarvan gemaakt. En stiet hij ook welke het dan is van die 1200? Dat durf ik niet te zeggen, want het leger heeft eigen nummers. En er zal wel licht iemand bij DAF zijn, die zal aan het chassisnummer kennen, dat is natuurlijk 37 gemaakt en wie veel het is geweest. Geweldig. Maar ik heb van de vorige eigenaar gehoord deze net op Curaçao of Aruba bij de mariniers, die hebben daar gezet of die zitten daar. Wat leuk. En de marechaussee natuurlijk wel heel blij met die dingen. Want die hele natuurlijk de snelheid hele die bij. Kijk, je snapt natuurlijk wel, er komen de andere DAF's, vrachtwagens en dergelijke. En die worden te vlot ten opzichte van de Nekaf Jeep. Dus die marechaussee hield dat niet meer bij. En met wie ze die DAF's kreeg, ja, die liepen dik 100, 110, 120. Ja, die kosten ze natuurlijk wel bijkomen. Geweldig. Ja. Goed, je toch nog wel eens mee? Ja, ik ga naar shows en dergelijke. En ik ben bij verenigingen van de DAF Club natuurlijk. En van de... Geweldig. Mijn papa heeft vroeger op de DAF gewerkt. Dus vandaar dat ik mijn interesses in de Kijk, DAF heb. wat deed pap dan bij de DAF? Pap heeft in de productie gezeten, heeft gewoon ja, alles gedaan eigenlijk. Pap was een van de eerste wat een boor begon is destijds. Hij is het eerst in Eindhoven gezeten. Men wist toen dat ze een boor in de fabriek gingen bouwen. En dus een van de, ik geloof de tweede lichtingwerkers is er een boor geweest. Maar hij heeft hier niet aangewerkt? Nee, dat was een speciale divisie die is in Eindhoven gemaakt. Er wordt een leger, ja, DAF destijds al heel veel van leger gemaakt. Vrachtwagens en zo Vrachtwagens speciaal. en zo. Ja, ja. En die hebben toen, zodoende hebben die
alles gemaakt natuurlijk. Ik heb in een vorig leven, toen de dienstplicht nog bestond, heb ik ook nog op een DAF gereden. Ja. Ja. Dat was een 4-tonner. Ja, ken ik. Ja. Ja. Ik ben een aantal jaar beroepsmilitair geweest, dus ik heb de 4-tonner toen als werkplaatswagen ook toen En wie lang heb je dat gedaan? 4 jaar. Militair. technisch specialist ben ik geweest. En word je dan KVV'er of zo? KVV, ja, dat wordt we worden kostverband vrijwilliger. Vrijwilliger, Ja. ja. Leuke tijd. Leuke tijd. Ja? En ik heb een jaar ook in Zeedorf gezeten. Ja, dat was de Koude Oorlog toen, hè. Oh ja. In de jaren 80, hè. Maar ja, we hebben alleen maar feest gehad dan natuurlijk, hè. En hoe weinig koud wordt, zei je daar. Dus, En dan belastingvrije belastingvrij, spullen? je kent het wel, hè. Autoradio's en dergelijke. Dus dan kocht ze door, op de basis kocht ze belastingvrije die spulletjes en dat noemt ze dan wel mijn hoes. Dat noem ik met noes, hè. Met name sigaretten en zo allemaal. En ik rookte zelf niet. En ik hou heel veel vrienden die hier rookten natuurlijk. Dat worden alsmaar meer vrienden natuurlijk. Dat worden alsmaar meer vrienden natuurlijk. Ja, ja die natuurlijk. Hey, en jij had het net over het meervoud van oldtimers. Ja. Heb je nog meer? Ja, ik heb nog een Volvo staan en ik heb ook nog een DAF aanhanger zelf gemaakt. Dat ken ik in het slopen namelijk. Oh, was dat Die heb ik achter op het trein, trein oplopen even. Ja, hoe komen we door? Ja, binnendoor, ja. De scooter is trouwens ook leuk. Is dat een... Dat is van mijn midlife crisis, hè. Mijn vriendin die vond het niks dat ik Harley ging rijden. En dan heb je dat dan heb ik dat helmpje helmpje op, hè. Dan heb ik dat helmpje op, hè. op die e-scooter. Ik heb Van de midlife crisis. Geen motorrijbewijs en zodoende dus dat. Maar je ziet, dat heb ik al lang gezien. Je ziet echt immers van de oude spulletjes, hè. Ja, natuurlijk. Dat is... Kijk, waar zien die van? Ja, dat zit je aan voor de deur stond of een Action. Nee, maar ze zoiets kunnen denken van dat is een cilinder. Nee, dat zit je aan die cups die heb ik koop bij de Action. Deurstoppers. Ja. Ja, we zijn nog op de zone nog een feestje. Dus als je ergens heen gaat naar een evenementje of zo, ja, dan neem je de zelfgemaakte aanhanger mee. Ja, nog een oude tractor staan natuurlijk, hè. Ook 70 jaar oud, hè. We hebben nog geen klussen niet, hè. Dus even niet naar de rotsen kijken. Volgens mij doet je dat al lang hier, klussen. Oh, dat doe ik niet. En ook zo'n peurtje maken. Ja, natuurlijk. Voor de vriendin. Voor de vriendin. Dan scoor ik wel puntje met, hè. Heb je ze nodig, de punten? Nee. Oh, kijk! Ja! Ja, wat, het komt Ja, we mogen geen reclame maken, maar ja, dat snap ik. dat is eigenlijk ja, ook... dat hoeft ook eigenlijk niet, want ik zit toch vol dus. Hier hebben nog een tractor staan, hè. 470, hè. Wat niet, We ja. hebben die overal staan, niet, hè. Maar is dat een hanger? Nee, daar heb ik achter staan. Oh, oké. Ik kom er aan het lopen vandaag. Oh, nou, daar geven we niks om. Oh, dat geeft er niks. Daar doen we ook nog eens wat een beweging, anders zitten we de hele dag in de auto te kijken. Hè. Wel weer door, we hebben nog een dag hoor. Met een standaard Volvo 86. Maar zit je in principe vol met de stalling? We zitten hartstikke vol, ja. Dat is... Ik heb nog een gewone Volvo 86. Laat die staan, als dat even blijft liggen. Zo hoor. Ja, dat was op een gegeven moment was dat voor de echte DAF-mensen was dat vloeken in de kerk. Hè. Toen de naam Volvo eigenlijk niet, hè. Maar ze houden dan in zijn Volvo, snap je? Dat vloekt. Ja, dat wordt het feit, hè. Er komen andere bumpertjes op te staan en er komen andere kopsteunen in te staan. Ja, en dan wordt de auto toch al wel 1000 guijen duurder dan iets. Omdat er Volvo op stond natuurlijk. Ja. En de lab ook nog? Ja, dat marcheert allemaal. Ja. Dat doet je natuurlijk alles zelf aan. Nou, we hebben ook bij de DAF-club sleuteldinges. Sleutelovenden? Sleuteldagen van de DAF-club is dat. En dat kennen ze ook heel gewoon. En ik... Dan wil ze het daar, dat dacht ik al. Hè. Ja, weet ik niet. Ik denk dat wanneer het helemaal aan gemaakt heeft, zodat we ook kunnen overnachten. Ja, natuurlijk. Die kunnen we erachter hangen. Hier ben ik stiekem altijd een beetje verliefd op geweest. Op zo'n Op de construct dan, ja. Geweldige school
old school hè. Met dat ronde neusje. Kijk nou. En dan hebben ze nog de Yvonne caravan natuurlijk hè. Oh ja. Kent ze ook nog van Hebben ze hier in de buurt niet ook caravans gebouwd? in Zusteren hè. Firma Mostert worden dat Ja, die. Mostert, joh. En die boeten de Yvonne caravans. Ja, helaas boeren ze niet meer. Ah, dus ga uit. Alle soorten en maten. Ik snap wel dat ik niet in een caravan op vakantie ga. Hè. Dat is even een heel jammer. Hè. Normaal goed kun je met een fietsje over het terrein. Ja, ik heb een oude scootmobiel hebben omgevoed. En dan kan ik dan dit, Je maakt het wel spannend, duur. zeker als ik het, ja, ik ga dik op en neer wat lopen natuurlijk. Dan doe ik, ja.